Welkom op het wethouden van Dronkelaarsplein, waar we vanavond voor de 77ste keer herdenken. Tijdens de nationale herdenking op 4 mei herdenken wij de Nederlandse oorlogsslachtoffers. Allen, burgers en militairen, die in het Koninkrijk der Nederlanden of waar ook ter wereld zijn omgekomen of vermoord sinds het uitbreken van de Tweede Wereldoorlog en daarna in oorlogssituaties en bij vredesoperaties. Als eerste zal Josje Bava van de scholengemeenschap het Erasmus Vrijheid in Verbondenheid voorlezen. Goedenavond. Elkaar weer ontmoeten is waar we naar verlangen. Maar kunnen we elkaar wel weer ontmoeten nadat we tegenover elkaar hebben gestaan? Handen in elkaar, maar met een ander gevoel. Elkaar in de ogen kijken, maar met een ander doel. Samen kunnen we dit doen, werd er gezegd. Maar wat is nog samen en wat is nog echt? Hoop, zou je kunnen zeggen, want die blijft altijd bestaan. Hoop op vrijheid, samen door blijven gaan. Waar we eindigen is een raadsel voor mij. Ik hoop in vrijheid. Weer samen, zij aan zij. Deze avond, de avond van 4 mei, bepaalt ons telkens opnieuw bij de herinnering aan een van de donkerste perioden uit onze geschiedenis. Voor velen van ons een geschiedenis die we van horen zeggen kennen. Maar ook voor heel veel mensen een geschiedenis die springlevend is. Ons land, onze bevolking, werd 5 lange jaren onderdrukt. Onderdrukt door een duivels regime. Ontdaan van recht en vrijheid. Onze samenleving werd opgeslokt en gelijkgeschakeld door een onwettig bestuur dat gericht was op uitbuiting en vernietiging van alles wat ons mensen maakt. Een aantal van onze landgenoten is daarin meegegaan. Een aantal anderen heeft het lijdzaam ondergaan. En weer een aantal anderen heeft zich er met gevoelens van woede, van liefde, maar ook met gevoelens van grote angst, doodsangst tegen verzet. We herdenken vanavond hoe mensen uit alle lagen van de bevolking zich principieel te weer hebben gesteld tegen onderdrukking en rechteloosheid. Thank you.
Dan gaan we nu over tot de kransleggingen. Politie Oost-Nederland, team Twente Noords.